Stil en verslagen is Jorwert na het slimme auto-ongeluk van Freed, waarbij een jongen van 18 uit dat dorp om het leven kwam. Uit politieonderzoek bleek in dat meerdere jongens die jongens in die auto rijden hebben. Hier in de studio Wouter de Vries van de politie Noord-Nederland. Welkom de Vries. Eerst eventjes een beeld krijgen van wat er nou Freed bij die joyride gebeurd is. Nou, daar is eigenlijk nog een beetje te betiid voor. Hè? Want we zijn op dit moment nog bezig met een spooronderzoek. Mijn collega's van de verkeersongevallenanalyse die hebben alles op film en video, alles verzetten, alles berekenen. Nou, al die rapporten die moeten nog opmaken worden en dan kunnen we pas zeggen van dat zou een oorzaak wijzen kennen. Ja, dus in elk geval heel hut rieden, heb ik de indruk. Ja, dat idee hebben wij zeggen naar de skeer van de auto en natuurlijk de vertalen waarin. Ja. Weet je wat er op dat moment van het ongeluk achter het stuur zit? We hebben vermoedens en we denken dat er meerdere mensen achter het stuur zitten. Die vermoedens hebben ik. We hebben met 3 mensen op dit moment wat verklaringen opgenomen. Die mensen worden, ja, het is een beetje dubbel, maar die worden ik als verdachte jongen, want er zijn wel strafbare feiten gepleegd. Ja, waar worden ze van verdacht? Nou, het is verjustering van een auto, het is joyriding hebben we doorgehoord. We hebben rijden zonder rijbewijs hebben we erbij. En we hebben natuurlijk een veroorzaking van een verkeersongeval waar iemand bij omkomen is. En natuurlijk het plakverlitten van het ongeval. Dat zijn 4 feiten. En die kunnen we net helaas hoe die kan gaan. Al hoe wreed dit is, ja. Maar het dierlijke oude natuurlijk. Het is heel dubbel. Het is heel dubbel, want wij vielen de emotie natuurlijk uit het dorp. Ja. Hoe is het in het dorp? Hoe is het in Jorwert? Ja, ik kan je voorstellen dat het hele dorp is kokt. Het is een Lietse hechte gemeenschap, 320 mensen. En ik ben heel blij om te horen dat het dorpsbelang, Douwe de Beeld, met name mooie mensen, echt de schouders eronder zit. Maar ik ken de wagenaar die daar voorrenner is daar in de chat. Dominee daar is. Dus wat dat betreft, dat is fantastisch dat deze mensen de schouders eronder zetten om de mensen al die goed op te vangen. Ja. En vanzelfs hebben we slachtofferhulp inschakelen. Ja, is het begrip voor het feit dat de jongens die het in de auto zitten toch als verdachte onmerkt worden op dit moment? Ja, kijk wat ik zei. Het is heel dubbel. Het is voor u dubbel, maar het is voor de meesten ik dubbel. Maar er zijn wel strafbare feiten pleegt. En dan eerst het officier van justitie dat er een proces verbaal over komt. Ja. Want er is eigenlijk de auto is maar zonder taststemming. Er is zonder rijbewijs rijden. Nou ja, kijk wat ik al je zei. Het zijn al je van die hele rare feiten die mooi spelen. En ja, we zullen een proces verbaal op moeten maken. En wat er uitkomt, nou, dat laat ik heel graag onder een officier of een rechter horen. Oké, nou, wacht zo houden. Wouter Vries, hartelijk dank voor de komst naar de studio. Ja, de opvierings van het Ieperlofspel van Jorwert die binnen al even verskoot. De vaststelling van Aron de Freed die wordt spelen op Freed 26 september. De vaststelling van Aron de Sneun die wordt dan op Sneun 27 september spelen. Die van morgen 9 september wordt op 23 september spelen. En die van komende toons, die 11 september, wordt op Snijn 14 september spelen. Alle vaststellings van marathon die beginnen 13 Jorwert om 8 uur.